Stichting Tafelboom maakt samen met bewoners uit de stad een bos van tafels. Deze tafels zullen worden ingezet bij de viering van 300 jaar vrede in Utrecht. Ter voorbereiding van deze grote maakdag geeft Stichting Tafelboom een workshop om de beginselen van het houtbewerken aan te leren. Ik heb ook hier, geef ze mijn neus. Hier heb ik ook geholpen. Misschien heeft ze dit allemaal erop. We maken tafels van bomen die zijn gerooid en die tafels die keren ook weer terug in de stad. Elke boom die heeft een verhaal en dat verhaal dat is opgetekend in een boekje. En dat boekje zit dan ook bij die tafel. Dus eigenlijk krijgen die oude bomen een tweede leven? Ja, nou ja, eigenlijk wordt hun leven verlengd. Het is, ze gaan doorleven niet meer in de vorm van boom, maar in de vorm van tafel. Zijn het mensen die ervaring hebben met houtbewerken of zijn het echt totale leken in dat vak? Er zitten mensen tussen die al wat ervaring hebben, maar het zijn over het algemeen geen professionals. Het zijn juist mensen die vanuit, nou ja, omdat ze het leuk vinden, graag mee willen doen. En daarom bieden we dus nu ook binnen het project de workshop houtbewerken aan. Ja, laat maar even zien wat je aan het doen bent nu. We zijn een krukje aan het maken. Dit is het blad van het krukje. Ja. Dus het zitgedeelte, de onderkant. We hebben geleerd om netjes recht te zagen, zodat je geen scheve pootjes krijgt. Dus we hebben geleerd 4 pootjes netjes recht af te zagen. En we gaan vandaag proberen om de houtverbinding zo te maken dat de pootjes onder het krukje kunnen komen. En hoe ben je bij het project gekomen? We hebben afgelopen jaar hebben wij in het gebouw heel veel met gevonden materialen gewerkt. En zo kwamen we ook bij Tafelboom terecht. Omdat zij ook met gevonden hout eigenlijk aan de slag gaan. Ik ben in gesprek gekomen met de jongens van de Tafelboom. En die zeiden van, vinden jullie het leuk als er bij jullie ook een tafel komt te staan? Ik heb meteen ja gezegd. Toen zeiden ze, ja, we moeten ook een paar mensen hebben die hem bouwen. Ik zeg, nou, dat wil ik wel doen. Wat gaat er daarmee gebeuren? De tafels die worden in 48 uur gemaakt. Dat is het ontwerp, dat is dan een samenwerking met studenten van het Hout en Meubelcollege in Amsterdam. Ik dacht, met een man of 5 gaan we dan samen met zo'n student gaan we dan een tafel maken volgens zijn idee. De poten, die moeten dus met elkaar verbonden worden. Ik wil je niet heel lang storen hoor, dus je mag lekker aan de slag gaan zo. Nog één vraag. Jullie gaan met z'n tweeën 1 krukje maken. Wie mag het krukje mee naar huis nemen dan? Nou, we hebben afgesproken dat we hem om zijn beurt bij elkaar langsbrengen. Ah, oké. Okay. Ja, nou, dat is ook heel goed. Heel democratisch. Ja, ik merk ook heel veel liefde voor het hout zelf en voor de techniek. Het was vorige week, we hadden de eerste workshop. En toen we dus vorige week begonnen, toen speelde die ruimte zich langzamerhand met allemaal mensen die vol energie binnenkwamen en zin hadden om te gaan beginnen. Ja, dat is gewoon echt geweldig. Ik was super moe van tevoren, maar ik heb daar zoveel energie van gekregen. Daar heb ik de hele week weer op gedraaid. Dus dat is, ja, dat is heel tof. Wij staan hier nu bij het hout wat van de bomen die omgekapt zijn. Ja, bomen die hier liggen, die zijn van de jaren 60. En het zijn hoofdzakelijk iepen. Ze zijn hier in september 2011 omgezaagd. En daarna zijn ze verzaagd en opgelat, zoals dat heet. Dus hier die latjes ertussen, die zorgen ervoor dat de wind het hout kan drogen. Het hout moet bijna 2 jaar drogen om het te kunnen verwerken. Ja, is het dan niet extra speciaal om daarmee te mogen werken? En ben je dan ook niet bang om het hout te verprutsen bijvoorbeeld? Nee, ik denk niet. De boom heeft een verhaal en dan hoort dat ook bij het verhaal als je het zou verprutsen. Maar verprutsen, dat kan niet zo gauw. En we krijgen daar natuurlijk wel een klein beetje instructies voor dat het niet helemaal misgaat.